Dames en heren, dit wordt het moment van de dag. Mag ik uitnodigen om in de piste hier bij mij te komen, de familie Bijma uit Jisselkeuring. En daar zijn ze. Applausje voor de familie Bijma uit Jisselkeuring. Het is een mooie traditie om tijdens de Jisselkeuring onze 25-jarige in het zonnetje te zetten. Dit jaar vieren we de 25e verjaardag van niemand minder dan de King of the Stallions, Jasper 366. Jasper is al sinds 2002, toen hij kampioen werd van de Jisselkeuring, de absolute predictie. Jasper is in veel opzichten een bijzonder hengst. Bijzonder is zeker ook dat hij als een van de weinige standaardhengsten nog steeds in eigendom is van zijn fokkers. Daar staan ze, familie Bijma uit Isselen. Dames en heren, hen willen we dan ook graag betrekken bij de huldiging van Jasper. Maar het meest bijzonder aan Jasper is zijn doorslaggevende invloed op de fokkerij. Als geen andere hengst lukt hij in 2011 preferent verklaard. Als geen andere hengst lukt zijn stemmen op de fokkerij van het Friese paard, hebben dus in 2011 preferent verklaard. Juiste hengst op het juiste moment, zou je kunnen zeggen. In de periode waarin het Friese paard een steeds grotere rol gaat spelen in de lieve sport, heeft Jasper een zeer grote bijdrage geleverd aan het verbeteren van het bewegingsmechanisme dat daarvoor nodig is. Ondanks zijn 25 jaar wordt Jasper qua fokwaarde nog steeds tot de allerhoogste hengsten. Dat vieren we vandaag hier in Leeuwarden. Met zijn zonen Beert, Hartse Maaien, zijn kleinzonen Pier, Bikkel, Epke, Siert en achterkleinzoon Jouwe en achterkleinzonen Arend en Boet. Dames en heren, we gaan staan. De huldiging van de King of the Stallions, Jasper 366. En wat zijn jullie stil? Hier is hij, 25 jaar, Jasper 366. Opstellen, Jasper 366. Laat zijn zonen erbij halen. Beert 411. Hartse 425. Maaien 440. Zijn kleinzonen Pier 448. Bikkel 470. Epke 474. Siert 499. Zijn achterkleinzoon Jouwe 485. Vorig jaar werd ook eerst de achterkleinzonen goedgekeurd, Arend 515 en Boet 516. Allemaal nazaten in de mannelijke lijn. Dan missen we nog zijn zoon Dries 421 in Zuid-Afrika. Zijn kleinzonen Ulrik 457, Chalmers 460 en Mijnte 490 in de Verenigde Staten. En kleinzoon Bastiaan 510 in Australië. Als we hier de kleine en achterkleinkinderen van moeders zijn erbij optellen, komen aan een totaal van 26 hengsten met Jasper 366 in de stamboom. Zij zorgen ervoor dat de dominante invloed van Jasper nog voor decennia verzekerd is. Dames en heren, 2020 is een speciaal jaar. Het afscheid van Jasper 366 hier op de KFPS Hengstenkeuring. En we hebben het jaar aangepast aan Jasper. Zijn het normaal 365 dagen in een jaar,
voor Jasper hebben de 366 dagen van gemaakt. Heel bijzonder, familie Wijma artiesten. Ze hebben Jasper vaak kunnen verkopen. Dat is altijd belangstelling. Ze hebben het niet gedaan. En we hebben hier hun moment. Nog één keer die bijzondere Jasper 366. Met zijn zonen, zijn kleinzonen, zijn achterkleinkinderen. Wat een... Vergeet het soms te zeggen, dus doe ik het nou. Ben trots op jou. 3 woorden die vertellen dat ik van jou hou. Zoveel van jou. Zo trots op jou. Zo trots op jou. Je hoort het aan de muziek. We hebben de muziek erop aangepast. Ja, als we iets doen, dan willen we het graag goed doen. Zijn trots op jou. Willy Wijma artiesten. Altijd gegaan voor Jasper. En Jasper ging altijd voor hen. Hier staat hij dan, in het middelpunt van de belangstelling. Dames en heren, 25 jaar, Jasper 366. Burgemeester, ik denk dat zijn kinderen en kleinkinderen eerst de baan doorgaan. En dan gaan we als laatste Jasper nog 1 keer begeleiden. Ik denk dat we met Heinze beginnen. Ja. De houden, dames en heren, wat een kwaliteit. It's all coming. Allemaal familie van Jasper. Eigenaar van Jasper te zijn. En u maakt dat nog bijzonderder door het emotioneel op de tribune.
Wij willen u daarvoor bedanken, de fans, de fokkers, die gebruik maken van de kwaliteiten van Jasper. De sportliefhebbers die met een nakomeling van hem de sport bedrijven. In het bijzonder wegstation Leppenhorne, waar Jolande Schreuder Jasper de eerste wissels leerde kennen. En met het Friese viertal veel successen boekte. Stoeterij het Zwarte Paard, die Jasper samen met Peter Spaan Europa doorstuurde om het Friese paard te promoten. En het stamboek, die Jasper hoog in het vaandel heeft staan. En dan niet te vergeten de verhalen in de laatste Friezel, die al een kippenvel krijgen. En dan in het bijzonder nog het dekstation van Ancille Bruggen, die jarenlang tot de dag van vandaag een hechte band met Jasper heeft. En haar partner, Harry van Middelaar, die samen met Jelme de Groot Jasper zo vakkundig showden, zodat jullie, de fans dan, alle applaudisserend op de bank gingen staan. Wij worden daar heel emotioneel door geraakt. En dat u dat allemaal doet voor onze Jasper. Bedankt, allemaal heel hartelijk bedankt. ...25 jaar Jasper 366. Dames en heren, we gaan afscheid nemen van Jasper. Nog één laatste eerronde. Misschien nog een extra eerronde. Maar het is aan u. U die altijd de grootste fan was van deze legendarische hengst. Jasper 366. De king of the stallions. Dames en heren, daar gaat Jasper 366.